jongen. Fantastisch. Kom mij nog vol. Bossie. Kom mij nog vol. Hey, Bossie. Hoppatee! En de eerste reactie Gert Anne. Ja, schitterend nou. Vorig hier, vorig jaar uit en al winnen we mij. Dat is toch schitterend. Pure focus, zo Joert. Ja, nou, de eerste allemaal lopen, ja. Het klinkt misschien saai, de dingen wat voor en misschien had je een niveau wat heli. Maar het dendert. Nee, dat is een vol risico. De finale weer een stuk beter. Ja, maar we zijn de pure focus, toen het limp al had, hè Joert? Nee, we beginnen die finale gewoon schitterend. Elke bal die we pakken, gewoon die pakken we. En ja. Wat zoek naar die PC's binnen wel mee. Schitterend jong. Ja. Over 4 keer, prachtig. Maar wat ik zei, Jan Durk die probeert het aan van de concentratie te hebben. Het lukt hem niet. De keer hartstikke goed. Totaal keertje. Ja, absoluut. Ja. Aan alle fronten niks ernaast, hard moet opslaan en in het perk ligt wel hartstikke zitten. Dus dan ben je moeilijk te verslaan. Ik ga senioren jongens, ik zal niet puur de focus Joert. De koer net een glimp, net even praten met horen misschien van de oren vertoeren. Nee, klopt. Okay. Hele dag geconcentreerd, hoe spieren dat dan? Ja, nou ja, je bent ergens mee bezig. En dan gebeurt dit. En dan, ja, goed, hoe moet je dat omschrijven? Dat is lastig. Misschien de 4 eerste. Ja, misschien de 4 eerste. Dat hier toen al eigenlijk gebeurt. Deze keer, nou ja, het Bossie had 2 poedeltjes. Dat mooi in zo'n finale. Hè? En dit terug, hij zei wat, ja, ze moeten het nemen, maar ze kan wel. Ja, natuurlijk. En dat moet ik natuurlijk. Ik bedoel, anders is het heel gauw gebeurd. Maar ja, we weten zelf wat we kunnen. En dan, als je dat beet horen, dan zul je wat gebeuren kan. Dit is een drama, dit is een nachtmerrie. Ja, nou ja, nachtmerries. Het zijn die misselijke van de Bos, dan kan het zo gaan. Als die man niet vorm bent, dan ben je soms net te bekeerd. Nee, ze niet die vorm. We hebben alles proberen. Ook in het perk, een draai in het perk. Jan Dirk de Groot had proberen om Gert Anne van zijn apropos te krijgen erin te praten. Maar de focus was enorm. Geen kans. Ik weet het als het meeste is, maar ik ga aardig om praten met zijn Bos, maar ik kreeg hem er net uit. Nee. Ben je dan ik over geconcentreerd als die verder verricht is? Nee, het is niks meer over concentreren te maken. Het heeft gewoon maar het verloop van de wedstrijd met te maken. Dat is natuurlijk, zo'n finale begint, we komen 4-2 voor en we slaan goed op. 2 lietse keertsen. Beide keertsen pakken we net. Nou ja, dan verliest in principe de eerste en als je hun de eerste dan keert ze heel oors, ja, zonder druk. En dan het tweede eerst. Dat wie wat een prutsen eerst eigenlijk, dan zal ik eventjes de mist in, hè? Ja, nou ja, ik hier eerst die missen en dan een race in de missen die in principe op maat in. En als die gewoon pakt, dan wordt die hele finale oors. En nou, ze rennen Satrono. Ze rennen Satrono naar 4-0, ja, en dan is het kansloos. Ja. Hey, heb ik hier wel, want het wordt een bende hier. Hans, gefeliciteerd met die tweede prijs. Dankjewel, ik denk dat ik er gewoon blij mee ben, maar Joert heb de helling. Nee, dat is eventjes. Nee, ik heb de helling, Joert. Dus ik moet het maar versoepen, denk ik. Soort lokwees bij die koningstitel. Ja, dankjewel. Hartstikke mooi, hier staat op rekenen. Ik ga net erop rekenen dat ik Joert Kenigs zou worden, maar de commissie dacht er ook bij blijkbaar. Ja, 8 punten en de horen bij de man 5 punten. Ja, ik vond die beide man heel degelijk Joert in het perk en Daniel weer super degelijk gewoon opslag. Ik dacht dat het maar kan aanwijzen voor Daniel om Kering te worden, ja, wederom. Dubbelfunctie. Ja, en mijn eerste 2 omlopen wie net ender, het wie wel gedaan. Het zit er wel in. Maar het wie net top. Nou, op naar Mantrum, gefeliciteerd. Ja, dankjewel. Koning Gert Anne van der Bos, 2015. Dankjewel, jong.